Oer de boetenkant van het museum had al genoeg te dwaan west. Joert draait dan ik alles om de binnenkant. Want directeur Saskia Bak had 30 romtes om te vullen met kunst. Maar hoe? In alles wat we doen vertellen wij verhalen van Friesland. En dat is soms met voorwerpen die we zelf hebben, soms lenen we dingen. Soms dingen die hier echt spelen, maar soms vragen we ook anderen van buiten om naar Friesland te kijken. En dan kun je bijvoorbeeld denken aan een thema als krimp of aan een thema als landschappen wat hier heel erg speelt, of taal of identiteit. Joert is een kwarte taljochting jong over 4 grote exposities die het van september al te zien binnen. De tentoonstelling is een mix van kunst, cultuur en geschiedenis, van heden en verleden. Het is een kaleidoscoop van Friesland, echt. Dus er valt verschrikkelijk veel te zien. Dit is bijvoorbeeld een voorbeeld van een schilderij van Alma Tadema uit onze eigen collectie. Wat niet ontbreekt natuurlijk is Mata Hari. Mata Hari krijgt apart aandacht in deze tentoonstelling. Kunstners van oer de grenzen blijven welkom. Maar de mat wel een link met Friesland wezen. Verhalen over de Friese cultuur en historie krijgen een belangrijk plak. Maar ik is de romte van moderne kunst. We willen laten zien dat geschiedenis niet iets is wat achter je is, maar wat nog steeds speelt, wat nog steeds doorwerkt, wat nog steeds relevant is. Dus met de blik vanuit het nu kunnen wij ook weer de Friese geschiedenis tot leven roepen. Het Mondriaan-fonds had een subsidie beschikbaar steld van €50.000 voor de aanschaf van moderne kunst. Het Fries Verzetsmuseum krijgt een eigen plak binnen het Fries Museum.